De schoolvakantie is begonnen en dat betekent natuurlijk ook dat kindervakantiewerk weer van start kan gaan. En dat is de reden dat er maandagochtend veel superhelden te vinden waren op het speelpark. Ja, ons thema is inderdaad superhelden. Superheldje mee met KVW. Hoe gaan we dat aankleden? We zijn geopend met wat superhelden die op bezoek zijn gekomen. En eigenlijk moeten ze gedurende de week allerlei superhelden herkennen, maar ook net niet superhelden. Dus die een opleiding zijn. En als het goed is, komt aan het eind van de week gelukkig alle superhelden voorbij. Ja, want hoe gaan jullie de week invullen? Nou ja, vandaag zijn we begonnen met Meerkamp. Een Meerkamp is een circuitje met allemaal kleine spelletjes, zodat de leiding en de kinderen goed aan elkaar kunnen wennen, zodat we de week goed beginnen. Natuurlijk hebben we één grote eye-catcher, dat is natuurlijk de springkussens. Maar ja, het is super mooi weer, dus we hebben lekker wat waterspellen erbij gedaan. Dus lekker de leiding goed nat gooien. Morgen gaan we lekker sporten met z'n allen. Dan gaan we krachten bouwen en de spierballen testen. Woensdag hebben we activiteit in het dorp. Dus dan gaan we het centrum even onveilig maken met onze kinderen. 2 soorten activiteiten. In het stadspark een activiteit en eentje gewoon door het hele centrum heen. Dus daarin kun je ons zien. En donderdag gaan we inderdaad hier knutselen en hebben een mooie bosactiviteit. Ja, en vrijdag is natuurlijk het uitstapje zoals elk jaar. En waar gaan we dit jaar naartoe? Ja, ik weet nog niet of ik dat mag verklappen natuurlijk eigenlijk. Hè? Maar nee, wij gaan dit jaar naar Dippidoe in Best. Ja, hoeveel kinderen doen er dit jaar mee? Nou, we zitten ongeveer op 375 kinderen en 84 leiding, dus dat is een super mooi aantal. Daar zijn we heel blij mee dat toch heel veel kinderen ons weer gevonden hebben. We merken wel inderdaad dat het aantal echt wel terugloopt. Of dat een natuurlijke verloop is of niet, ja, dat zal blijken. Maar ja, 375 kinderen zijn er nog heel veel. Ja, en heeft corona daar wellicht invloed op gehad? Nou ja, ik denk altijd wel een beetje. Mensen willen gewoon graag op vakantie en denken oké, nu kunnen we. Dus ja, dan gaan ze misschien wel nu al op vakantie, want ja, de kermis is natuurlijk over 2 weken. Dus ja, als je nou gaat, dan kun je nog mooi de kermis van verder meepakken. Dus dat is een beetje, dat zijn factoren die ook meespelen. Wanneer de kermis valt, hoe de vakantie valt. Dus ja, maar ja, 375 is toch een mooi aantal. We hebben dit jaar qua leiding super, eigenlijk kwamen we perfect uit. 84 leiding die er allemaal zijn, dus dat kwam eigenlijk gewoon heel goed. We hebben niet hoeven loten met kinderen die niet mee mochten doen, iedereen heeft mee kunnen doen. Groepjes zijn wel wat kleiner dit jaar, dus dat is ook wel fijn. Ja, de opa's en oma's, de ouders en de papa's en mama's die even een dagje of een middagje komen helpen, ja, die zijn altijd welkom. En dat gaat eigenlijk ook ja, eigenlijk wel gewoon goed. We zijn er blij mee. Alles wat komt helpen is leuk. Wat is de kracht van het kindervakantiewerk? Heel veel lol hebben. En gewoon lekker samenwerken. En we hebben een hele mooie organisatie. Een kleine organisatie van 15 man. Daar mag wel bij. Dus als je geroepen voelt, kom vooral ons ondersteunen. En het is echt niet dat we iedereen elke dag aanwezig zijn. Want ja, mensen moeten ook gewoon werken. Maar ja, we zijn 15 man die gewoon ja, een goede verdeling hebben en elkaar echt wel aanvult. Want we zijn allemaal wel individuele persoontjes met allemaal onze eigen krachten.